Ik ben een voorbeeldig leerling, ja. Nou, Uit onderzoek is gebleken dat als studenten naar verplichte colleges gaan, dat ze hogere cijfers halen. Maar wat vinden studenten daarvan? Dat gaan we vragen. Ik vind dat als je naar school gaat, althans ik noem het nog school, dan natuurlijk mag je er een keer niet zijn omdat je denkt, nou ik vind het wel moeilijk. Maar ik vind wel dat mensen wel heel makkelijk zeggen, ik kom niet. Ja, je krijgt wel veel meer mee, maar sommige lessen zijn voor mij niet per se nodig om heen te gaan. Dus dan vind ik het een verplicht college nu nog een beetje overdreven. Ja, dat is een beetje dubbel. Aan de ene kant is HBO, je bent natuurlijk zelf verantwoordelijk. Aan de andere kant snap ik wel dat je meer opkomst wil. Voor een docent ook wel fijn als de zaal vol zit, dus ja. Ja, ik zou het best wel vervelend vinden, want je kan er niet altijd bij aanwezig zijn. En als je het zelf goed genoeg leert, denk ik wel dat je prima stof binnenkrijgt. Als je wel in een collegezaal zit waarbij de helft niet gemotiveerd is en met hele andere dingen bezig is, kan ik me ook weer voorstellen dat je misschien sneller afgeleid bent. Weinig zinnigs over te zeggen. Het heeft voor- en nadelen.